Goedendag iedereen te Hulst op deze 3 september 2022. Ik ben hier even aan de entree van Hulst, momenteel 9:40 richting Stationsplein. Ja, het is hier aan het regenen. Ja, de regenvlag is begonnen ongeveer een half uur terug. Toen dat ik op de route was van de oude spoorwegbaan Sint-Niklaas-Hulst. Ik ben hier aan het Stationsplein, dus de halte van de bussen. Tijdelijke halte. Connection en lijnbus. En inderdaad, de lijnbus is aanwezig, ook wel goed nieuws, want het is hier dat je moet opstappen en afstappen, maar het onderwerp komt er terug aan. De lijn 10 van de woonzones, die rijdt niet op zaterdag. Dat is geen nieuw verhaal, maar bon, ik wil het opnieuw even duidelijk aantonen. Dus die lijn 10 in de week komt nu tot hier, vanuit Terneuzen, via de woonzones, zoals Zaamstad, Vogelwaarde, Kloosterzande, hier. Je kan overstappen op de lijnbus en je bent vertrokken naar België, of ook omgekeerd. Je komt hier toe en je neemt de lijn 10 om terug naar huis te gaan. Dus wat is de werkwijze op zaterdag? Een taxi reserveren 2 uur vooraf. Maar daarmee heb je geen vrijheid niet meer. Dus je moet in de ochtend 2 uur vooraf die taxi reserveren, halte taxi, om naar hier te kunnen komen. Maar voor je retour, je bent hier aan het shoppen of je komt hier toe met de lijnbus, dat is heel moeilijk in te plannen, 2 uur vooraf. En ook wel overdreven op zaterdag. Als ik zie dat men 10 kilometer verder in Stekenen is er gratis openbaar vervoer van de lijn. Dus de lijnbus kan je gratis nemen met een ticketten dat je moet op voorhand afhalen aan een punt in Stekenen. Dus in Stekenen is er zo'n punt, je kan daar gratis ticketten van de lijn hebben, dus voor de zaterdag. Dus ja, het is wel fijn dat de lijnbus hier staat, bijvoorbeeld om toeristische verplaatsingen te doen. Laat ons zeggen, mensen kunnen komen vanuit Stekenen, vanuit Sint-Niklaas naar hier. Je stapt hier af, je kan hier gezellig winkelen in de supermarkt in de binnenstad. Je komt terug naar hier en je bent terug vertrokken. Dus je hoeft niet naar het busstation te gaan en te wandelen 25 minuten. Dat is wel het positieve eraan. Maar bon, ik vind nog altijd dat er op zaterdag openbaar vervoer moet zijn in de vorm van een bus met een uurrooster voor de bevolking om hier te kunnen komen zo boodschappen doen. Dat is toch wel duidelijk en geen discussie over dat op zaterdag dat je moet openbaar vervoer hebben. Dus daar in de hoek de Albert Heijn XL, de Aldi hier en dan de overige supermarkt, ja, die iedereen kent. Ik toon het regelmatig met Street Views. Dus de enige bus die wel rijdt hier bijvoorbeeld is de lijn 20. Dus de lijn 20 komende vanuit Goes via Terneuzen en Axel, maar die doet de woonzones niet. En zie nu ook opnieuw, als je hier je boodschappen komt doen. Dus als je hier boodschappen doet en je hebt daar de bus, een tweetal minuten wandelen en je bent vertrokken. Dat is nu zowel voor de lijnbus als voor de connectionbus. Want als er geen werken zijn aan de busstation, staat die lijnbus ook aan de andere kant. Dus sommige mensen weten zelfs niet dat er een lijnbus is. Maar ik zeg, die staat hier 25 minuten op wandelafstand. Dus je ziet die lijnbus hier nooit. Je ziet het voordeel, maar bon, het staat er terug tijdelijke halte. Dat is iets dat ik al jaren naar voren gebracht heb, maar nog altijd niet veranderd is. Dus de werkwijze van, ga naar de andere kant van Hulst, stap daaruit uit de lijnbus, doet dat hier te voet, of kom met die taxi. Hier is er ook een halte Stationsplein. Dus dat is de halte van de buurbus, 589. Dus die buurbus rijdt niet, ik sta hier ook duidelijk aangeduid.
Buurbus rijdt niet op zaterdag, niet op zondag. Laatste buurbus hier, 17:10. En hier 16:00, ja, 51. Dus bijzonder vroeg, maar dat is een buurbus voor Klingen, De Sterre en Ossenisse. Een bepaalde verbindingsroute, dus 1 keer per uur. In de ochtend om 9:00 en dan is de volgende om 11:00. Dus gedurende 2 uur heb je ook geen voertuig. Dus je ziet opnieuw, er is een probleem met openbaar vervoer in de provincie Zeeland. Ik heb het getoond in Terneuzen uitgebreid met de Kennedylaan, maar ook hier zou het in principe moeten verbeteren. Het is wel duidelijk dat er hier ook een verbetering moet komen, dat men ten eerste kan afstappen hier, dus waar de lijnbus nu staat, dat dat een definitieve halte zou worden of een extra halte. En ten tweede dat er openbaar vervoer is op zaterdag. Kijk, ik ga nu nog een keer naar dat busstation gaan bouwen. Het is nu op mijn route. Het is echt niet normaal dat men zoveel moet stappen. Dus het is 25 minuten als je goed doorstapt met je boodschappen. Dus kan je verzekeren, als je zo'n boodschappen bij hebt van 5 kilo of meer, het is wel bijzonder lastig. Dat zijn toch basiszaken, het openbaar vervoer, die moeten geregeld worden, dat die stoppen aan nutspunten. En hier in de provincie Zeeland is dat echt de omgekeerde wereld. Dus in Terneuzen stopt die bus daar aan het stadhuis. En aan het winkelcentrum, Kennedylaan, waar dat de Action is en al die winkels, stopt die niet. Dus hier de Havenfortparking. Terug het verkoop van de broodjes hier op zaterdag. Hier mobiele bakkerij. Zo hier altijd leuk om even te zien. En dan begint het verhaal. De excursie naar Hulst busstation. Dus met de fiets in principe zit het 6 minuten aan een snelheid van 15 km per uur. Dus ja, het is toch wel ruim 25 minuten. Ik heb het al te voet gedaan verschillende keren. Het is gewoon echt niet te doen. Het is wel leuk voor een wandeling, maar bon. De lijnbus in België, die stopt ook voor het winkelcentrum van Waasland Shopping Center. Hier, de zondag, staat de bus 43. Staat erop vermeld, Waasland Shopping Center of eventueel Shopping Center of wat dan ook. Die gaat van Hulst rechtstreeks, die is ook op zaterdag de lijn 43. Dus, en dan ook via Stekene. Maar bon, je ziet de bus. Hier bijvoorbeeld iemand die niet weet dat de lijnbus er is, ja, die staat aan de andere kant van de stad. Dus de aantrekkingskracht om te gaan shoppen, als je zegt de lijnbus stopt aan het winkelcentrum van Hulst, dan heeft dat een totaal ander beeld voor toeristische uitstappen. Hè. Als je tegen iemand zegt van Sint-Niklaas, ik kan met de lijnbus, je stapt uit, ik ben dan het winkelcentrum. En toeristisch gezien, wat doe je? Je bezoekt de binnenstad, de horeca, je gaat gaan shoppen. Er zijn veel mensen die een dag uitstap doen met de trein en de bus. Dus ik kan met de trein tot Sint-Niklaas, vervolgens de bus nemen tot hier. Maar ik ken toch wel weinig plaatsen waar je moet, buiten provincie Zeeland, dat je een half uur moet stappen met je boodschappen. En er is maar 1 bus per uur, de lijn 10. Dus in de week 1 bus per uur moet je van het winkelcentrum heel die wandeling doen tot daar. En dan gaan combineren dat je daar niet 1 uur moet staan wachten. Het is toch overduidelijk, dat is al jaren zo, de mensen die het openbaar vervoer regelen. Ik begrijp niet dat ze daar niet inzien dat een bus moet stoppen aan een winkelcentrum. En niet aan een andere kant van een stad. Terwijl dat iedereen
aan het winkelcentrum moest zijn. Dus al dit teuvelt. Ik zeg, het is leuk van een wandeling te doen, maar met boodschappen gaat het absoluut niet. Dus hier de werken die bezig zijn, dat stuk hier, daardoor is hier de dubbele poort. Dus de reden dus dat het busstation, de bussen aan de andere kant staan. Het busstation is wel toegankelijk aan de andere kant, dus waarschijnlijk heeft de lijnbus in het begin ook vergist, want die moet niet langs deze route, die komt van een andere kant. En er is dus wel een toegang. Bon, ik ga hier even afstappen. Zo, voor de liefhebbers nog van beelden van de werken hier, ook nog even in beeld. En dan ook van de tijdsduur. Dus als de bus stopt aan Hulst busstation, kan je gedurende 1 uur je boodschappen doen en terug vertrekken. Dus want er is 1 bus per uur. Als je boodschappen moet doen en hier moet afstappen met een bus, dan ben je 3 uur kwijt. Je moet dus naar dat winkelcentrum te voet. Je moet nog een keer terug. En je moet nog combineren met de 1 bus per uur. Ik zeg, men moet toch inzien in deze tijd dat het openbaar vervoer van belang is. En dat het openbaar vervoer moet stoppen waar de mensen een bus nodig hebben. Dus hier kan je natuurlijk ook Hulst betreden, de rechterkant via de Bierkaai of de linkerkant hier de Grote Poort. Mooie wandeling, de Grote Markt, binnenstad. Nee, dat is allemaal goed en wel, maar de praktische kant is men vergeten van mobiliteit. Hoeveel keer ga ik dat nog moeten uitleggen? Dat is al jaren en dat de mensen ook klagen van de andere kant. Is hier hetzelfde verhaal op zaterdag. Geen bus. Maar waarom krijgt men geen bus op zaterdag? Dat is ook wel een vraag. Waarom op zaterdag mogen de woonzones geen busverbinding hebben met Hulst? Want er is wel een verbinding met Terneuzen. Je ziet welk stuk dat is. Ik ben hier nog altijd nu te voet voor dat stuk en de rest was snel met de fiets, maar toch. Zo, voor de zoveelste keer Hulst busstation. Dus zoals je ziet is het toegankelijk van de andere kant. Dus, en die lijnbus komt dan ook van de Koolstraat en reed dan langs hier en komt hier aan zijn halte. De foutieve halte nu. Maar bon, het is toegankelijk. Maar de feit dat de lijnbus aan de andere kant moet staan is omdat de mensen moeten kunnen overstappen op die lijn 10 en 20. Zo, de 3 lijnbussen, grensbussen. Dus beste mensen, er is geen enkele grensbus dus die stopt aan de andere kant van Hulst. Dus je stapt hierin, de Koolstraat even verder en je bent vertrokken naar België. En voor de rest, het is 25 minuten wandelen en het is lastig voor wie zijn boodschappen moet doen.
hier aan de linkerkant dus die lijn 10 die niet rijdt tot Hulst op zaterdag en zondag. En dan hier de markering lijn 20 Hoest. Dus dat is die lijn 20 die wel rijdt op zaterdag en zondag, maar die geen woonzones doet. Dus die komt zo dadelijk na 8 minuten natuurlijk aan de, waar dat de lijn daar staat. Hè. En dat is het. En voor de rest hier is dat met op zaterdag een taxi reserveren 2 uur vooraf. Niet vanuit je eigen dorp. Ik moet nog 8 kilometer uit mijn dorp gaan om die taxi te kunnen nemen. Hè. En ik ben op 10 minuten afstand. Van hier tot de Vogelwaarde woonzone is het 10 minuten met een voertuig. En zoveel spel maakt men om hier te kunnen komen op zaterdag. Het is onvoorstelbaar. Zo, ik ga het hier eindigen. Ja, ik hoop dat er logica komt met dat openbaar vervoer en dat de mensen een bus krijgen op zaterdag. Zoals overal, een openbaar vervoer met een uurrooster, dat men hier gewoon kan komen. En eventueel ook aan de goede kant van Hulst kan afstappen. Zo, beste mensen, tot de volgende.